Brugge, 1858. Godelieve die heeft haar jongste zoon begraven. Nu is er niks meer van hem over. Behalve dan het gedicht dat Guido Gezelle over zijn begrafenis schreef. Traagzaam trekt de witte wagen door de stille straten toen. En het is wenen en het is klagen dat ze binnen de wei te doen. Als een maat van school waren in de kerk, zagen er vreedgeestige jongens uit, maar stilzitten, dat konden ze niet. Een Godelieve, die verstond dat wel. Nog geen 3 dagen ervoor had ze er zelfs zo in het thuis rondlopen. Ene zonder zittend gat. Ene die dat zelfs in zijn slaap nog lawaait maakte. Het mocht eigenlijk een wonder heten dat het in zijn kist zo rustig hield.